gaan we dat tegen dat afsluiten. We hebben vragen uit het publiek. De zijkant begint u maar met het Ja, er werd gevraagd naar het maatschappelijk draagvlak voor de beslissing op MIRA. Ik denk dat die eigenlijk een tweede orde vraag is. En de eerste orde vraag is, blijft er een maatschappelijk draagvlak voor de kernuitstap? En als we nu zien dat die kernuitstap politiek beslist is in 2003, dankzij de intrede van de Groenen in de regering, dat de Groenen er nu voor gezorgd hebben dat er een akkoord is rond BHV en dat vermoedelijk BHV tegen de kernuitstap in de weegschaal wordt gelegd. Dat is politiek veranderd. Ik veronderstel dat die vraag van meneer Calvo gericht is. Nee, maar dat is er niet. Ik ben heel blij omdat u ook politieke wetenschap gestudeerd heeft. U zegt, het is dankzij de Groenen dat BHV gesplitst is. Dan ben ik heel blij dat je dat zegt. Maar ik kan u geruststellen, er is voor ons geen enkele link tussen het communautaire akkoord en onze medewerking, onze constructieve houding om onder meer BHV op te lossen en onze houding in het energiedebat. Het zijn voor ons twee aparte onderhandelingen. Dus wij zijn hier op een maandag, op een dinsdag bij Euro geweest en ik dacht van kijk, die 5 slimme groene kamerleden die zullen enkel en alleen het BHV-akkoord stemmen als er de wet op de kernuitstap wordt gerespecteerd. Dat is dus niet het geval. Wil dat zeggen dat wij als groen niet vasthouden op de wet op de kernuitstap? Tuurlijk houden we daaraan vast. Ik denk dat we voor een heel belangrijke keuze staan. 2015 is voor mij, ik gebruik altijd het woord, het eerste domino-steentje. En dan kan je voor de eerste keer beslissen dat je het met minder elektrabel en minder nucleair doet. Het zijn de 3 kleinste, de 3 minst veilige, de 3 oudste. En ik denk dat we absoluut de stap moeten zetten in 2012. De cijfers gaan voor dat ik zeker dat we in de vervanging er redelijk goed uitzien. En dat je dus heel snel een signaal moet geven aan investeerders. Deze nieuwe federale regering is slimmer en duidelijker dan de vorige en gaat verder met de eerste fase van de kernuitstap. De globaliteit van de wet van de kernuitstap, daar zit ook een clausule in. Ik ben politicus, ik ben graag verkozen, dus ik wil jullie niet in het donker zetten. We hebben altijd gezegd, we sluiten wanneer het kan. Kan het niet, dan gaan we ze niet sluiten. Dus voor 2022, 2023, 2025 is er een probleem van voorradingszekerheid, dan schuiven we daarmee. Maar, dat is het verschil tussen groenen en anderen, wij hebben wel de ambitie om te slagen. Wij willen de kernuitstap wel uitvoeren. Lukt het niet, dan lukt het niet, maar we hebben wel de ambitie om te slagen. Daarnaast was het tweede vraag. Ja, dankjewel. Misschien een opmerking eerder naar het format, de manier waarop dit debat opgezet is. Wat ik een beetje jammer vind, is dat hier eigenlijk continu 2 verschillende debatten door elkaar vloeien, die misschien op bepaalde momenten wel raakvlak hebben met elkaar, maar waar bepaalde sprekers dan ook nogal selectief punten uithalen om boodschappen te formuleren. Dat neemt te duidelijke welke 2 debatten het zijn. Eén is de vraagstelling van hoe ga je als land om met je energievraagstuk. Dat vergt uiteraard, zoals meneer Calvo zegt, graag een politiek of een publiek debat, waarin keuzes gemaakt worden, waarin je moet gaan zien van welke mix zal ons brengen, misschien wel naar een energieonafhankelijkheid, waarbij het kader, het bestaande wettelijke kader kan zijn, of andere wettelijke kaders, en waarbij de eerste referentie uiteraard het land zelf is. Waarbij ook dat moet geformuleerd worden van hoe gaan we die energievoorziening dan realiseren. Zelfs als we een paar keuzes, uitstap enzovoort zouden maken, dan moeten we ook wel de antwoorden voorzien van hoe gaan we dan wel aan onze energie vragen. Maar dat is een energiedebat. Een totaal ander debat is het debat over wat kan de rol zijn van het onderzoekscentrum die we hier hebben, waar unieke competenties bestaan in het nucleaire en waar het referentievlak niet langer België kan zijn, het spijt me. Dit soort discussies moet je gaan bekijken vanuit een groter perspectief. Want dan praat je inderdaad over Europa. Dan praat je misschien zelfs groter dan Europa. En dat is ook hoe je naar Mira moet kijken. Mira is reeds gepositioneerd op een vlak dat boven Europa staat. Dat eigenlijk ontkoppeld is van hoe ga je als land om met een energievraagstuk. En dat vind ik een beetje jammer dat men nu precies de indruk werkt dat Mira zomaar even ontstaan is vanuit bureaus hier in Mol. Dat het sterk gekoppeld is aan beslissingen over energiepolitiek in een land. En de enige koppeling die ik tot nu toe kan vinden is het feit dat er inderdaad een bijdrage van België nodig is. Dat is duidelijk. Laten we dat ook niet ontkennen. Maar daar tegenover staat voor dit soort projecten wereldwijd gevochten wordt door verschillende landen om dat soort projecten naar het land te krijgen. Waarom? Omdat iedereen weet
dat de aanwezigheid van dergelijke unieke infrastructuur gewoon een enorme aanzuiging is voor elke verrichtingsactiviteit. Ja? Dus het bekijken als een kostenplaatje, denk ik, is ook een beetje reductief. Misschien moet het eerder als een investering bekijken en dan eerder zien van hoe kunnen we als land zorgen dat die investering ook daadwerkelijk gaat renderen op een aantal fronten. Maar ik zie niet direct de reden waarom we hem koppelen aan de energieproblematiek voor België. Ik vind het een beetje jammer dat die twee hier door elkaar lopen. Mira als kans, inderdaad. Wel, ik denk dat je enerzijds natuurlijk wel gelijk hebt. Anderzijds, ja, in een ideale wereld zou je kunnen zeggen, oké, vrijheid, blijheid en onderzoek maar op. Maar in een reële wereld zijn die onderzoeksbudgetten beperkt. Dan ga je wel maatschappelijke keuzes moeten maken. En die maatschappelijke keuzes of dat onderzoek dat je dan wel gaat subsidiëren, ja, lijkt het mij ook logisch dat dat gekoppeld is, of dat dat op zijn minst in de richting gaat van die maatschappelijke keuzes die gemaakt zijn. En in die zin is dus eigenlijk het brede energiedebat wel relevant om in verband gebracht te worden met welke richting moet het SCK uitgaan. Wat niet betekent, nogmaals, ik denk dat ik al zeker al gezegd heb, maar voor alle duidelijkheid, dat de rol van het SCK, ja, dat die zeker is. Dus er zijn heel wat andere onderzoeksdomeinen waar het SCK zijn expertise ten gelde kan maken, waar dan men veel makkelijker waarschijnlijk zelfs internationale samenwerkingsverbanden zou kunnen rond opstellen. Naast het specifieke project van MIRA. Want ik ben dus zeker niet eens met de stelling van dat het energievraagstuk en het debat daarom van welke toekomst willen we uit met energie in België totaal losgekoppeld is van de vraag van welke toekomst en rol, vooral voor het SCK. Wat betekent, ik ben zelf ook, ik heb mijn studies weliswaar in humanwetenschappen aan de VUB gedaan, dus ik ben ook een kind van het vrij onderzoek. Maar vrij onderzoek mag geen vrijblijvend onderzoek zijn. Zeker niet in een maatschappij, een samenleving, maar openbare investeringsbudgetten. En er is er straks denk ik al heel terecht gesteld dat die al veel te beperkt zijn in ons land. Reden te meer denk ik om effectief te gaan investeren in die onderzoeksprojecten die effectief meer richting geven aan de toekomstvisie die uitgetekend is. En ik heb de indruk dat het er nu eigenlijk haaks op staat. Professor Eggermond, u wil nog even reageren? Laat mij misschien toch de vraag antwoorden. Ik denk dat de twee zaken wel gekoppeld zijn en dat vooral op internationaal niveau. Als ik kijk naar de conferentie die de laatste jaren, en ik neem nog regelmatig aan deel, deze thematiek in Europa bijkomt, dan zie ik daar die verbazing, die verwondering bij de internationale experten. Die ook weer teruggebracht wordt tot het surrealisme dat het land kenmerkt. Een land met een Vlaamse uitzet die ongedaan gemaakt is, waarvan de regering beslist heeft die processing te stoppen. 10, 15 jaar geleden, die de MOX gestopt heeft, die heeft het grootste project ter wereld, weliswaar een zijproject, maar gesitueerd strategisch in het Z-plan en in de Generation 4 ontwikkeling, dat heeft het grootste project ter wereld, 1 miljard euro. Het is gigantisch. Dus die verwondering van de internationale, als het kan, zeggen de nucleaire experts zoveel beter, maar ze begrijpen dat België nog niet. Met die tegenstelling, die natuurlijk ook een stuk representatief is voor de politieke existentiële crisis die er vandaag en voor de waterwijzepolitiek hier bij ons is. Anders zou het niet worden. Zonder waterwijzepolitiek, en ik was beheerder van het hierheen, ik kan u garanderen, zonder waterwijzepolitiek, ik heb dat ook al de heer Van Dijk gezegd hier, de N-VA-volksvertegenwoordiger van de streek, nee, maar die een gerespecteerd man met wie ik zeer goede contacten in de Stola en Mona-discussie heb gehad, dat ik niet begrijp dat hier in het gewest dat de N-VA zo dominant aanwezig is, dat daar ook de waterwijzepolitiek niet met de vinger geweest wordt door de partij die het overal elders doet. Dat heeft mijn verbazing al bij het aanschouwen van het politieke. Oké, het spijt me. Ik vrees dat we ongeveer moeten afronden. Dus we hebben nog tijd voor 1 vraag. En als u nog bijkomende vragen hebt, de debaters zijn hier. Laat ze niet vertrekken voor u uw antwoord hebt. Dus ik heb een vraag aan professor Eggermond over de wetenschappelijke haalbaarheid van transmutatie. Als ik kijk naar het verhaal van de afval, het succes van de afvalrecyclage, dat is gescheiden ophaling. Als ik zie dat kernafval uit alle elementen van de tabel van Mendeleev bestaat, ja, hoe gaat je dan eigenlijk
die volledige groepering van al die soorten isotopen in zijn geheel, gaat die in zijn geheel behandelen of gaat die scheiden? Ik stel me gewoon de vraag bij, kan dat wetenschappelijk? U zegt wel transmutatie gaat, maar dan denk ik dat u dit over specifieke behandelingen van isotopen die je door neutronenbombardementen gaat kunnen neutraliseren en omzetten in minder schadelijke elementen. Maar ik stel me de vraag, gaat je dat geheel van isotopen bombarderen met neutronen? Ik denk dat dat praktisch nog niet haalbaar is. En dan is de volgende vraag, hoe gaat je dat realiseren om al die isotopen uit elkaar te halen en gaat je dat dan doen op een manier dat dat energetisch nog rendabel is? Dus ik heb zo wel de vraag, eigenlijk met de twee specialisten in zaken kernenergie, eigenlijk zo willen stellen. Dus inderdaad, als we spreken over de problematiek, en ik heb het duidelijk gezegd in de presentatie, de bedoeling is eigenlijk de geologische binding te gaan optimiseren. Dus als men spreekt over partitioning en transmutatie, dus scheiding en transmutatie, inderdaad, we moeten scheiden de meeste toxische elementen uit die eigenlijk gebruikte splijtstof. En die zijn een paar van de zwaarder elementen dan plutonium, wat we noemen de actinidemineurs. Je hebt neptunium, je hebt americium en curium. Er zijn 3 elementen die we moeten uithalen. Plus een paar splijtingsproducten, die zijn heel langdurig en toxisch. Dan moeten er ofwel een ander aspect dat ze hebben, die zijn een bron van warmte. Dus een grote bron van warmte. En die zijn bijvoorbeeld strontium 90, zirconium 99, etc. Er zijn een bepaalde aantal. En die scheiding daarvan, het is niet alleen maar België of die werkt op die dossier. De ganse wereld werkt erop. Japan sinds 88 dat ze werken op de transmutatie. Frankrijk hetzelfde, Amerika ook, Italië ook, Zweden ook, België ook voor een kleine deel. En eigenlijk vandaag, de huidige situatie voor die scheiding, dat je moet natuurlijk een hoger raffinageniveau krijgen. Voor de actinidemineurs, vandaag de dag op laboschaal, we kunnen scheiden 99,99, dus 0,3 per mil, die blijft in de als je krijgt 99,99, dan ben je goed. Voor americium is getoond, voor curium, neptunium en voor sommige van die fissieproducten is ook getoond op laboschaal. En jodium 129? Sorry? Jodium 129? De jodium kunnen dat scheiden ook. Maar eigenlijk... Tot gelost in de aarde. Dat is natuurlijk ook een manier om van te kunnen. Nee, de scheiding is niet het probleem bij de jodium. Het probleem is eigenlijk de transmutatie. Je moet dan eigenlijk omzetten naar iets anders. Scheiding is niet het probleem. Dan komt de tweede stap. Eigenlijk om die te gaan transmuteren moet je in eigenlijk doelwitten steken en bombarderen in een geschikte reactor. Wat niet waar moet is willen tonen dat dat is de geschikte. En vandaar wat we moeten doen, op laboschaal, de demonstratie is gemaakt. Dat is niet rokken of toveren. Het is gedaan. Maar nu, wat is, je hebt getoond op laboschaal, moet je tonen op een pilot plant scale. U gaat nog kort als laatste op reageren. Ja, ik zou zeggen, de haalbaarheid wordt aangetoond. Er is in het verleden voor de weekprocessen ook niet volledig geslaagd. Het is voor één cyclus, maar het gehele vuurziektesysteem heeft eigenlijk niet meer dan dat gekund worden in het besmettingsprobleem. Alles moet aangetoond worden. En ik raad u aan, als u dan meer naast de teksten die meneer Amit en het SDK gepubliceerd heeft van de laatste studie van de VUB hebben gepubliceerd over duurzaamheidsassessment,
van de diverse generaties nucleair, waar dat uitvoerig ook behandeld wordt geweest. En tussenin suggereer ik een artikel uit Energy Policy van Tim Abraham en Sue Lyon, Generation for Nuclear Power, Review of the State of the Science. Een van de conclusies is dat adequate heat removal in crisisomstandigheden uiteindelijk bepalend zal zijn voor de haalbaarheid van het heet. Dus technisch heel complex, heel delicaat, waar ook een nieuwe besmettingsprobleem bij komen kijken. Er wordt ook veel secundaire afval in al die recyclingfasen en die opwekkingsfasen gegenereerd. Het is een heel complexe picture, een flauw diagram ook van geweest. En dat moet dus zorgvuldig afwegen. Maar het moet aangetoond worden. Het is niet aangetoond van mij. Dat is de uitdaging. Oké, ja, sorry, er was besef het. Of toch niet de laatste vraag? Ik zou willen vragen van hier aan de organisatoren om dat nog eens opnieuw te herhalen hier in de regio. Want in de kranten lezen wij dit als over de media. En nu horen mensen denken, oh dat is nog wel goed, hè? Want werkgelegenheid, mensen enzovoort, heel goed hè. Maar de andere aspecten worden daarbij nog niet vermeld. Ik vind de maatschappelijke aanvaarding, die gaan juist afhankelijk van. Als dat de mensen moesten weten wat we niet vandaag gewoond hebben, dan denken ze liever niet hè. Precies hetzelfde met de berging van het hoogwerkend afval. We lezen in de krant vandaag, Kempersche Klein, hè. Er waren 3000 bezwaarschriften binnengekomen. Daar werkt men niet over. Daar wordt niet over gesproken. Ik vind dat wel heel belangrijk. Ik vraag bij deze al aan Mona dat we inzetten van alles op de tafel te krijgen en te zeggen wat is dat maatschappelijk aanvaard. Ik ben ervan overtuigd dat als we hier die zingen allemaal horen dat mensen niet binnen mogen, heb ik een kleine enquête meegemaakt over de berging van dat afval in de Mol. Het resultaat was, de studenten van de Rietkerk in bepaalde staten, liever niet, hè, sorry, ook niet bij ons, nergens in Bergen woont men dat, ook hier niet. Hè. Ik ben er 100% zeker van dat ze thuis onderzoek en dat er hier ook eens een referendum op gehouden wordt. Na een serieus debat, maatschappelijk dat de mensen eens horen welke de nadelen ook wel zijn. Want dat is hier dus absoluut niet gekend. En daarom vraag ik bij herhaling van zulke debat. Ik ben altijd bereid om te horen. Oké, dan sluit het hierbij af. U bent erg bedankt voor uw aanwezigheid. Dank ook de sprekers, de organisatie van de